Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Zaterdag 15 april, straks het weekoverzicht. Maar nu eerst het nieuws van deze zaterdag. Op de tennisbaan, bij Defensie en als sportleraar op school. Sven Vermeulen uit Vlissingen is altijd in beweging. Maar het kwam abrupt tot stilstand. Onwerkelijk. Dus vooral op het moment dat ik in het ziekenhuis kwam, had ik zoiets van ja, ik vind het een beetje overdreven. Waarschijnlijk ben ik vanavond weer thuis met misschien een pilletje en that's it. Tijdens de voorbereidingen voor de marathon van Rotterdam werd hij ziek. Hij bleek hartproblemen te hebben. En sindsdien zit hij aan huis gekluisterd. Ja, ik maakte wel zorgen na die week koorts waarom de trainingen niet gewoon... ik kon wel een aantal trainingen doen, alleen waarom ik niet hard mocht trainen vanwege die hartslag. Daar maakte ik me langzaam zorgen om. Ik dacht van ja, hoe lang gaat dit duren? Want die marathon is dan toch over een paar weken. Dat dan wel, maar niet met mijn hart of zo. Want ik weet, ik heb een heel sterk hart. Er wordt nu veel onderzoek gedaan en waarschijnlijk heeft hij een ontstoken hartspier. Hij mist niet alleen de marathon, maar ook het dagelijks leven van een baan en het runnen van een gezin. Ik mag dan af en toe mee om boodschappen, that's it een beetje. Ja, niet werken en vooral onzekerheid. Dus voor nu accepteer je het, maar ja, hoe zit het over een maand, over een half jaar, hoe ziet het eruit? Ondanks de tegenslagen support hij vandaag wel zijn vrienden bij de marathon. Ja, ik probeer het positief uit te zien hoe het voor mij de toekomst is. Ik heb van ja, wat er nu niet kan, dan wordt het de volgende keer. Dan wordt het volgend jaar dan knallen, hoop ik. In de sporthal in Katzand is vandaag een burgerberaad gehouden. Met als vraag: hoe wordt Sluis duurzaam? Zo'n 200 inwoners kwamen bij elkaar om daarover te praten. Want duurzaamheid, dat leeft. Ondertussen heeft iedereen wel gezien hoe dat politiek allemaal leeft. En aan de andere kant dat er een kloof is tussen burger en politiek. Die proberen we eigenlijk met een burgerberaad dan te slechten. Er is niet zomaar vrijblijvend gepraat. De organisatie van het burgerberaad had vooraf voorwaarden gesteld. Wij gaan de burgers het vragen en wij willen vooraf wel weten van de gemeenteraad van Sluis en ook van ons als college of hetgeen wat er dan uit voortkomt, of dat wel echt opgepakt gaat worden. Nou ja, wij hebben daar onszelf eigenlijk nu al aan gecommitteerd. Liefsting neemt die opdracht en de deelnemers aan het burgerberaad heel serieus. Het is eigenlijk zo van, we gaan te veel uit dat de wijsheid alleen maar bij politici zit. Er zijn nogal wat burgers die veel verder zijn als dat ik bijvoorbeeld ben. Die zullen waarschijnlijk hele goede argumenten hebben. En als wij dat naast ons neerleggen, ja, dan ben je eigenlijk een beetje geknipt voor je neus waard, vind ik eerlijk gezegd. Want we moeten goede argumenten hebben om iets af te wijzen. En daar hou ik mij aan vast. Bij de gemeente Terneuzen is vandaag de regenboogvlag in top gehezen. Ook in Hulst, Sluis, Vlissingen en Goes wappert de gekleurde vlag als protest tegen anti-LHBTI-incidenten de afgelopen tijd. In onder meer Eindhoven en Groningen. Tot grote teleurstelling van COC Zeeland is Middelburg de grote afwezige bij dit protest. Middelburg is wel regenbooggemeente en heeft het regenboogakkoord ondertekend, maar zou willen vasthouden aan vaste herdenkingsmomenten, zoals Coming Out Day. Nu is er nog niet veel te zien hier aan deze wijnranken. De eerste knoppen komen eruit, maar voordat deze wijnranken vol met druiven hangen, zal de zon nog flink moeten gaan schijnen. Dat deed hij in 2022 ook. Een mooie warme zomer zorgde voor een recordopbrengst aan wijn. Ja, ik heb eigenlijk nog nooit zo lang mijn druiven kunnen laten hangen en zulke grave trossen gehad, zeker voor mijn rode wijn. Ja, dat is gewoon echt uitzonderlijk. Hele bijzondere smaak wordt ook. De laatste jaren schieten wijngaarden in Zeeland als paddenstoelen uit de grond. Het klimaat verschuift ook. Misschien is dit wel het Bordeaux van 2050, zeg maar. Dus daar moeten we wat op voorsorteren. Vink merkt zelf dat de aandacht voor Zeeuwse wijnen ook flink toeneemt. Als je als toerist naar Zeeland komt en je neemt een mooi Zeeuws gerecht en je combineert dat met een mooie Zeeuwse wijn, ja, dat is gewoon ontzettend populair. En we hebben uiteindelijk de provincie met de meeste zonuren. En daar houdt die druif ook enorm van natuurlijk, hè? De 13e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. De start is in Terneuzen en direct ligt het tempo hoog. En dat komt omdat deze Leendert van der Lucht uit Alblasserdam met ontbloot bovenlichaam de aanval op het parcoursrecord doet. De 34-jarige atleet loopt de hele tijd alleen aan de leiding en loopt ook lange tijd onder het schema van dat record, dat op 2 uur en 24 minuten staat.
In het eerste gedeelte heeft Van der Lugt wind in de rug, maar in het tweede gedeelte wordt het zwaar. En hij verliest dan veel tijd. Maar de overwinning van Van der Lugt, die vorig jaar tweede werd, komt niet meer in gevaar, want zijn voorsprong op de anderen is heel groot. Maar een nieuw record zit er niet meer in. 2:28:22 is de winnende tijd in Hulst. Peter Biebenga uit Middelburg is de beste Zeeuw. Hij komt op 10 minuten achterstand als tweede over de streep, wel in een nieuw persoonlijk record van 2:38:58. Bij de vrouwen loopt Leonie Ton uit Wissekerken vanaf de start aan de leiding. Ton won de marathon al eens in 2010 en bouwt gaandeweg een ruime voorsprong op de concurrentie. En ze heeft hier zelfs nog tijd voor een groet onderweg. Maar ook Ton krijgt het zwaar, zoals hier in Heikant. Haar voorsprong komt niet meer in gevaar en na ruim 42 kilometer komt ze winnend over de streep in 3:05:08. Ze heeft een voorsprong van maar liefst 8 minuten op de Belgische Mieke Dupont, die tweede wordt. Het was nog een bewolkte start van de dag met plaatselijk wat regen of motregen, maar het zakte snel weg naar België en ging weg naar zee. De zon brak goed door, uiteindelijk ook in West-Zeeuws-Vlaanderen. De wind nam toe naar windkracht 3 tot 4 en met die 12 tot 15 graden werd het een mooie lentemiddag. Nu is het vanavond in het algemeen helder, maar vannacht komt er uit het noordoosten geleidelijk weer meer bewolking en dat gaan we morgen ook wel merken. Landinwaarts zijn er vaak veel wolkenvelden en de meeste opklaringen zijn aan zee te vinden. Lokaal valt ook een buitje, bij een matige en op het water soms vrij krachtige noordenwind. Maximum temperatuur morgen 12 à 13 graden. En volgende week gaan we dus op naar hogere temperaturen. Het wordt een graad of 14 op de maandag, op dinsdag circa 15 graden en daarna 17 tot 19 graden in de tweede weekhelft. Want dan wordt het overwegend zonnig. Maandag is er nog kans op een enkele bui. Verder is het volgende week droog. En tot zover het nieuws van deze zaterdag. Maar wat gebeurde er allemaal de afgelopen week in Zeeland? We zetten het zo meteen op een rijtje in ons weekoverzicht.